Misschien moest nog even naar de rest. Die onderkant wordt staan op. Oké, zo je weet wat je zo goed doet. Oké, nee, dat blijven ja. Haal af. No fucking, precies. Haal af say bitch, haal af say bitch. Haal af say bitch, boei hem. Zet er dus ook een trapgeld op je, dus Nee, echt niet, maar dat is niet. hoe weet je wat je gaat doen? Oké. Ja, dat is foto's van die dingen. Compensatie van de Meneer, compensatie van de Mijn phone is fijn. Mijn phone. Mijn phone? Waar mijn phone? No, I said, no, give my phone here. Captain, let's say board say, I police ID af. Het is niet zo duidelijk, nee. Dat is